Niet het laatste gesprek met Mike Eman, maar wel het laatste gesprek in functie, hier op het eiland, op Aruba. En ik heb hier nog eens gevoeld dat wordt gewaardeerd dat de Raad van State van het Koninkrijk ook echt als een honest broker kan functioneren en functioneert in de relaties tussen landen en landen het Koninkrijk. Dus dat hebben we nog eens besproken, onderwerpen die wij spelen. En ik zie dat Aruba investeert in de koninkrijksverhouding en dat is ook heel belangrijk. Dat gebeurt. Ik ben natuurlijk geen regering van Nederland, dat moet u aan de staatssecretaris vragen, maar ik zie wel goede ontwikkelingen, veel aandacht. Net een belangrijke brief van de staatssecretaris naar de Tweede Kamer gegaan over de beleidsprioriteiten. En daar komt heel nadrukkelijk de samenwerking met de 3 landen, dus ook Aruba, Curaçao en Sint Maarten, aan de orde, met het 4e land Nederland en met het Koninkrijk. Nou, soms moeilijk, dat is natuurlijk wel gebleken, soms beter. Op dit moment zie ik dat men graag wil investeren in de samenwerking. Dat zie je bij natuurlijk het onderwerp van de Rijkswet houdbare overheidsfinanciën Aruba. Ik zie het met de discussies over de geschillenregeling. Ik zie het ook met concrete samenwerkingsprojecten waar net de staatssecretaris is pas geweest. De minister-president van Nederland komt, geloof ik, over 1,5-2 weken naar Aruba. Dus er zijn veel contacten, dat is goed. De toekomst laat ik graag aan mijn opvolger over. En dan kom ik als particuliere burger graag nog kijken hoe het gaat. En als ik eraan kan bijdragen, graag.